Hallo, welkom bij een nieuwe video. Vandaag maak ik mijn eerste Halloween video in een hele reeks. Vandaag ga ik mijn make-up doen als de Red Queen of Alice in Wonderland. Dus de rode koningin, de harte koningin van Alice in Wonderland. We beginnen met de Catrice Prime and Fine Pore Refining Anti-Shine Base van Kruidvat. Deze verdeel ik met een make-up spons over mijn hele gezicht. En daarna ga ik aan de slag met de NYX Pro Foundation Mixer in de kleur White. Om mijn gezicht een witte tint te geven, net zoals de Red Queen. Deze foundation mixer is daar echt perfect voor. Ik heb deze wel niet gemixt met foundation, omdat ik een echte witte tint nodig had. En blijkbaar kon ik hem zo het best zuiver gebruiken. Daarna heb ik dat afgepoederd met de Catrice Prime and Fine Mattifying Powder in de kleur 010 Translucent. En vervolgens ging ik aan de slag met de NYX Shadow Stick in de kleur 04 Cold 4 om die typische ogen te gaan maken. Deze Shadow Stick is daar echt perfect voor, omdat heel erg precies en goed kan werken daarmee. Het heeft ook een heel felle, intense kleur, waardoor dat hij echt perfect is. Voor mijn eyeliner gebruik ik een zwarte kleur uit het W7 Color Me Buff Natural Eyeshadow Palette. Dit vind ik gemakkelijker dan een effectieve eyeliner. Deze breng ik onder mijn waterlijn aan en boven mijn ogen. Ook gebruik ik diezelfde kleur om mijn wenkbrauwen in te vullen, aangezien dat Red Queen echt donkere wenkbrauwen heeft. Daarna gaan we aan de slag met de Freedom Pore Lipstick in Watching and Twilight. Deze gebruik ik voor het hartvormige hartje op haar lippen. En daarna ga ik met de Makeup Forever Excessive Lash Mascara aan de slag. Dit was dan mijn eerste make-up look uit de serie. Als je hem leuk vond, geef dan een duimpje omhoog. Laat zeker weten wie ik nog moet doen in deze Halloween serie. En dan zie ik jullie volgende keer terug.